Hoi, leuk dat jij een squishy video komt kijken bij mij vandaag. Ik heb gisteren slijm gemaakt. En dat heb ik gisteren gemaakt van lijm, lenzenvloeistof en dan airclay wat ik bij Primera heb gekocht. Nou, het was echt een geweldig spul. Heel gaaf slijm om te maken en om mee te spelen. Maar wat heb ik nou gedaan? Ik had een heel klein stukje daarvan gepakt en om zo'n schuursponsje heen gedaan om te kijken wat er dan zou gebeuren. Kijken of ik er dan een leuke squishy uit kon krijgen. Nou, en dat is dus eigenlijk wel gelukt. En ik vind het eigenlijk wel een hele leuke squishy geworden. Dus ik ga dat nog een keertje proberen. Maar even met een grotere spons. Zodat ik het effect wat beter kan zien. En wat ik nu wel anders ga doen is. Ik heb het gisteren met een schuursponsje gedaan. En ik ga het dus nu met een ander soort sponsje proberen. Oh ja, gewoon even om te kijken wat er gebeurt. Wat het effect is en wat het verschil is. Dus die hou ik. Die heb ik dus gisteren hiervan gemaakt. Door een klein stukje te gebruiken. En nu ga ik even iets meer. Ik ga dus mijn mooie slijmpotje een beetje leegroven en op een groter stuk gebruiken. Zoals je ziet, hij ziet er echt nog heel gaaf uit. Nog heel erg goed uit. Veel beter weer dan toen ik het gisteren had gemaakt. Dus op zich, als dit dus werkt, vind ik dit een ideale wijze om lekker slijm te maken. Lekker met je slijm mee te spelen. Ben je er klaar mee? Doe je het op een sponsje en heb je een squishy. Dus dat vind ik nog wel heel erg leuk eigenlijk. Wil je zien hoe ik dit heb gemaakt? Ik zal voor jou hier in beeld een link plaatsen naar de video van gisteren. En dan kun je dus zien hoe ik het gisteren heb gemaakt. Wat ik nu ga doen is dus het een beetje proberen uit te trekken en om mijn spons heen te doen. En daarna geef ik het gewoon een cutie face zoals ik hier heb gedaan. En dan heb ik een leuke squishy familie. Ik moet het niet te dun doen. Zo. Als ik ergens te dun heb gedaan, is het op zich niet zo heel erg. Ik kan er altijd nog een stukje slijm overheen plakken. Het voelt gewoon echt heel erg grappig. Spons bedekken met slijm. Nou, ik hoop dat het werkt, want ik vond die wel echt geweldig. Wel heel erg leuk. En ik vind dat die veel lekkerder squeezed dan de spons zelf. Je kan het verschil ook wel zien. Hè? Die gaat gewoon heel snel. En die kun je toch wel. Die gaat toch wel weer langzamer omhoog. Dus dat is wel heel erg leuk. Even nog een beetje roven uit het slijmpotje. Als dit leuk wordt, als dit zo werkt, nou dan. Ziet Primera me wel weer terug, want ze hadden daar nog meer mooie kleurtjes. Ik zag echt heel mooi blauw en groen en paars. Nou, dat vind ik natuurlijk allemaal wel heel erg geweldig. Want daar kun je gewoon echt, als het werkt, wel hele leuke en ook gelijk mooie squishies mee maken. Zoals je ziet, dit is geen plakkerig slijm wat echt troep wordt, wat troep afgeeft. Dus het is gewoon wel leuk om te maken en ook leuk om mee te spelen en om mee te werken, zoals je hier kan zien. Dus het is geen plakkerig zooi, geen troep. Oké, nou, dan ga ik dit nu laten drogen. En als die gedroogd is, dan ga ik er een leuk gezichtje op plakken verven met acrylverf. En dan gaan we kijken of die inderdaad leuk squisht. En dit is dan het resultaat. Ik heb het ongeveer een hele dag laten drogen. En wel moest ik iedere keer wel mee aan de slag gaan. Dus je kunt niet gewoon een hele dag alleen maar laten staan. Verder niks. Want al het slijm loopt dan iedere keer naar beneden. En het gaat dan hieronder hangen. Dus dan moet je het iedere keer weer omhoog doen. Weer opnieuw kneden om te zorgen dat hij het helemaal dekt. Nou, je ziet al gelijk een verschil met het kleine sponsje. De grote spons, deze dus, die zuigt zoveel mogelijk van het slijm op. Waardoor die dus niet helemaal goed dekt en dat je nog steeds de gaten van de spons ziet. Nou, dat heb je dus hier niet met het schuursponsje. Die zuigt het dus wat minder goed op. Nou, zullen we gelijk even kijken wat het verschil is in squishen. Hij squisht dus nu zo.
En de spons zelf squish dus zo. Dus dan kan je gelijk een beetje het verschil zien van de spons en verf erop. En dan je slijm. En de schuurspons die squisht zo. Nou, ik moet wel zeggen, die is nu al, ik denk een paar dagen dat hij dus nu al staat. En die begint nu wel harder te worden. Hij was dus eerst veel zachter en lekkerder om in te squishen. Nou, deze is nu nog steeds heel erg zacht. Maar het zou dus ook kunnen dat die over een paar dagen ook, net als deze, wat harder gaat worden. Nou, ik vond het in elk geval heel erg leuk om te maken. En het ziet er ook wel mooi uit, vind ik. Of het een hele handige squishy is, ja, dat vind ik niet. Dat vind ik dus zo niet na een paar dagen. Tenminste, niet als die hard gaat worden. Maar het is wel grappig om een keertje te maken, om een keer te proberen. En vooral als je ook een zelfgemaakte DIY-collectie wil maken, dan staat, of squishy DIY-collectie wil maken, dan staat het er wel leuk bij. Ik hoop dat je de aflevering toch leuk vond. Is dat zo? Vergeet niet de video een like te geven. Wil je meer squishy video's zien? Niet alleen maar DIY's, maar ook gewone squishies die ik gekocht heb. Hier kun je mijn kanaal abonneren. Hieronder zie je het kanaal van mijn man, Gamer Papa. En hier zie je al mijn squishy video's. En zowel gemaakte squishies als gekochte squishies. Doepa doe!